Ezekiel Bansuzi, wat een week was dit voor jou? Ja, het was een mooie week. Je bent op pad geweest met Oranje 18. Vertel eens, waar zijn jullie geweest? We zijn in Dubai geweest. We gingen naar Dubai met de Nederlands elftal. We hadden 3 wedstrijden. We hebben die wedstrijden allemaal goed. Dus... Ja, je had een belangrijke rol in die wedstrijden, geloof ik, hè? Ja, klopt. Ik stond op een lekkere positie, links buiten, hangen een beetje. En, 6 goals gemaakt, dus ik ben blij. Waarvan in 1 wedstrijd 4 goals. Neem ons eens mee door die wedstrijden. Hoe ging dat? Ja, was tegen Saudi-Arabië. In de eerste minuut scoorde ik al. Het was 22 seconden deed ik erover. Daarna ging het gewoon lekker door. Toen maakte ik 4. En nog een mooie prijs mee naar huis genomen. Ja, MVP-player. Dat moet denk ik voor jou ook een goed gevoel zijn en een gevoel van vertrouwen. Want ja, je medespelers die speelden ook niet bij de minste club, zeg maar. Klopt. Nee, dat is zeker een goed gevoel. Ik hoop dat ik deze vertrouwen ook bij NAC door kan trekken, zeg maar. En dat ik ook hier goals kan maken en zijn voor het team. Wat merk je dan wel een klein verschil? Want je speelt nu natuurlijk tegen leeftijdsgenoten, onder 18. Merk je dan echt een verschil naar het volwassen voetbal, zeg maar? Ja, daar is het natuurlijk minder fysiek voor mij, zeg maar, want ik ben natuurlijk wel wat sterker. Ik had het wel makkelijker. Dan wacht morgen alweer VVV. Het gaat hard zo, hè? Ja, morgen VVV alweer. Ik hoop dat ik bij de selectie zit en misschien een minuutje wat kan maken. Ja, ik neem aan dat jullie het al enigszins hebben voorbereid, ondanks dat je net terug bent. Wat verwacht jij voor wedstrijd morgen? Ik denk wel een moeilijke wedstrijd, want VVV staat er wel goed voor. Dus, wordt een lastige wedstrijd, denk ik. Wat moeten wij er dan tegenover stellen? Wij moeten gewoon altijd hard werken zoals we altijd doen en veel goals maken. Dankjewel en tot morgen. Tot morgen.